Ben je jo in de gemeente Noord-East-Friesland, dan kan het wezen dat jo Jarno Dijkstra de komende man komen op jou hiem. En dat is net zonder reden. Nou, wat wij hier aan de wand binnen, dat is het gaslekziekje. We sporen dus lekker op die dus in de hoofdleiding zitten op bij de tjensleidingen. De tjensleiding, dat is dus de leiding die dus naar de wenhoeven gaan. Ja, die proberen we eigenlijk op te sporen. Pakt en bezakt gaat er oer de stritten. Maar hoe gaat dat eens in zijn werk? Ja, maar dat is voor de meesten thuis. Het is eigenlijk een soort stofzuiger wat ik bij me heb. Die zoeken dus als het ware dus de lucht op. En hier zit sensoren in en die detecteert dat. Nou, die denkt van dit is gas en dan gaat er aan. En dan weet ik wat er gaslek zit. Nou, ik ben nu in een begin wat de volgende stappen binnen. Want ja, je zit hier weer een beetje wat de leiding houdt hierop, zeg maar. En dan maak ik misschien wat de tjensleiding naar dat wenhoes daar gaat. Dijkstra rint mij een oren collega terug heel Noord-East-Friesland. Hij zet een soort stappen en het kost het aardig wat tijd. Maar dat dochter mij alle plezier. Nou, als het leuk aan het werk is dat je wat vindt, dan is het alweer een lijkt dat je boven water heiligt, zeg maar. En dan dat is altijd weer een leuk gezicht, zeg maar. En dat doen we er eigenlijk voor, hè.